Het zijn de plaatjes die knerpen onder je banden en in het bos. Het is de bal aan je voeten naar de bal in het net. Het is kopje onder en kopje weer naar boven. Dit is het branden van je spieren. Het is het bloed dat pompt door je lijf. Het is het zweet op je gezicht. Het is het één worden met de natuur en één met jezelf. Het is de mooiste natuur. Het is je allerbeste zelf. Het is vertrouwen op je lijf. Het is vertrouwen in je lijf. Het is waar motivatie en transpiratie en prestatie samenkomen. Erg vasthouden! Het is weten dat jij het doet, maar nooit alleen. Het is de toppen van je kunnen. Het is het gevoel van kunnen winnen. Het is tot aan de horizon. Het is de aanloop die je neemt. Het zijn de stappen die je zet. Het zijn sprongen die je maakt. Het is steeds een stapje verder. Het is steeds een trapje hoger. Het zijn de meters die je maakt. Het is samen met elkaar. Het is samen met jezelf. Het is waar motivatie, transpiratie en prestatie overwinnen.